Nu zijn we aan het... Ja, nu! Hey, dat is wel een moeilijk spel, hè. Ik vind wel zo'n Chaco sexy eigenlijk. Hey, dat niet. Oh, dat is mooi. Hallo! Oh, maar dat is mooi. Mag je over je hoofd doen? Voilà. Dat is dus Stefanie Chacos. Iedereen? Ja, oké. Iedereen kent Stefanie Chacos. Oh, tandjes. Maar niet aan bijten. Ah, nee. Kom. Anton Thomas is een beetje zat. Zeg. Je hoort dat het niet geleid, hè? Schoot is aan het wachten op een taxi. Schoot heeft God. Taxi! Pas op! Allee, kom aan. Taxi! Dat is geen taxi, hè, zeg. Dat was Dries! Maar jongens. Dat was Dries! Dat was Dries! Als een vuil en hij stopt niet. Echt? Oh, bord! Dries heeft niet gestopt! Oh, pas op, schoot! Pas op! Afvallen, Hey, die doet het. Hé, Boris. Nee, film. Het is film, ja! Smile. Beste film! Kom maar aan! Het is voor Libanon. Libanon. YouTube. Mag eens keer één? Nee. Oh, het is gewoon, dat is maar een woord. Hey, taxi, onze taxi. Bye bye. Taxi! Bye. Ja, kom. Kunnen we eens essen? Vraag dan een beetje. En nu? Moet je dat nu allemaal Oké, geen taxi. Wel taxi! Taxi stop! Ah ja? Maar schoon is nee, zijn we 6? Kom! Stop de min 6! Nee! Maar... Ik blijf staan. We gaan ermee!